RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Ellen, goedemiddag. Ja, goedemiddag. Daar hast u zich mailt. Ja, klopt. Waarom hast u ons mailt? Nou, ik wil graag mijn eigen naam vragen, omdat hij altijd van mijn kleren kennen. Ja. Nou, ze kennen altijd van mijn kleren, omdat ik heel volledig opgehoord ben in het bus zit. Ja. En het altijd nog alles zelf doen kan in het bus. Nou, helpen ze me heel vaak met dingen, met skimmaatje en dat soort dingen. Nou, dat vind ik altijd heel leuk als ze dat doen. Ben die liedse denkjes, denk ik, die dan zo eenvoudig binnen, maar die dan voor mij misschien moeilijk binnen en met zijn hulp dan heel goed bij broekenkist. Ja, Ja. precies. Zei ze dat dan wel eens? Dankjewel. Ja, ik zeg al wel dankjewel, maar ja, dat is dan eigenlijk toch wel een beetje doen, hè. Dus ik Ja. dacht, nou... Ja, je vind zegt nou het op wel een mooi. gegeven moment extra vaak, hè? Op een gegeven moment. Dank u wel. Ja, precies. Dank u wel. Ja, Ja. klopt. Ja. Dood dacht het, dit is leuk, wat het de NOF doet, dat ga ik broek. Ja, Nou, ik dacht dat het correct wordt. Ja, ik hoop dat ik je goed steen, want er staat geen nummer op het door. oh jee. Wat voor kleur had het door, Ellen? Wat voor kleur had Maar het dat door? klopt het voor je, ja, Oh. gewoon green. Oké, nou, en hoe is van de noemer kloppen, Djoeke? Ja. Maar Oké. bij de boren is het vaak hetzelfde. Dus dat... Has een Mercedes voor de door en hokje achter rust? Ja, klopt. Ja, dat zet ik goed. Nou, dan ben Ja. ik goed. Praktisch dit. Oké. Nou, Nou, het is ik net zal naar de door rennen. Ja, Het spannend. is trouwens een prachtig boeket. Vertel, Mooi wat zit erin? simmerswerk. Ja? Roosjes. Oh ja. Volgens mij zit er een soort lelies in. Ja, val me op, ja. En iets met peers. Ja. Nou, ik sta hier bij de Green Vador. Nou, druk op die bel. Drukken. Ik zal drukken. Net een loerdebel. Want jij die hem net. Nee, het is een heel Als het wel drukt. Ja. Wat spannend dat ze thuis binnen natuurlijk. Ja. Er gebeurt nog vrij weinig. Dank je drukken. Oh, Ja. wacht. Ik zie wat. Spannend Ellen, hè? Ja, heel spannend. Goedemiddag. Mevrouw Nonkes? Nou, ik heb een bloemke van jou. Heb je enig idee van waar het is? Nee, echt net. Het is van jouw dochter. En ze had, wij zijn van RTV NOF. Ze heeft dus een mailtje gestuurd. Omdat ze, ze is correct verhuizen. En je hebt haar heel goed geholpen. En daarom wil ze graag een bloemke aanbieden. Mooi, hartstikke mooi, prachtig. Heel mooi, lief. Ja. Nou jongens, je hebt het. Het komt Ik op zie je bij het goede huis. Ja, dat scheelt ik wel natuurlijk. Dat is wel belangrijk. Ja, zie ik vanzelf. Dus het is vanzelfsprekend. Haar helpen. Ja, ik vind het heel mooi. Nou, lustert ze mij. Misschien was er nog wat zezertje. Nou, ze luistert mij. Was ik wat je naar zeggen? Nou, ik vind het hartstikke mooi leven, Scott. Maar dat hier net hoeft, maar ik vind het wel heel leuk. Want ik doe het gewoon met alle liefde voor die en voor Jasper. Dank u wel. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.